Nou, gang het Kees. Jawel, mooi. En ik ook aan die is man daar verkeerd. Ja, Dit is de K-Route Miljoen reportage zoer. Muzikale helden van weleer vlammen nog één keer op een grut 60er reunieconcert op de Jouwer. Hoe scot je de jeugd van je oor en zet je de eerste stappen naar volwassenheid? Twee jonge acteurs lieten het zien in de 8e dag van de week. En urban dance is hot. Twee Rotterdamse doensters ween nou in Stienjesgeer omdat ze mogelijkheden zoeken om urban dance grut te maken in Friesland. In de jaren 60 hier is op een hele soort plakken muziek talent jong voor bandjes. Die jongen zijn razend populair, want dan kon je heel mooi verzinnen in een plaatopname. Orum Sneu wie er op een jaar hetzelfde soort jong organiseert voor oud-jouster bandjes uit die tijd. Dat oudste artiesten die het podium opkropen, die winnen de 80, ja we bleven de tijd. Wij gaan erheen met de Free Boys en oud horecabaas Meine Minnesma. Orune Vreed weer al een hele drokte bij de evenementenhal op een Jouwer. Organisator Wil van der Sloot en zijn crew zijn al aardig actief. Ik heb in 84 en 1 jaar, dat heb ik samen met mijn broer Joop heb ik een reunieconcert georganiseerd. Dat was toen destijds in het bowlingcentrum met Haske. Nou, dat was een groot succes. En ik dacht van nou, eigenlijk is het haast wel weer eens tijd om dat te doen. En toen een skoflien, ik denk nou 3/4 startte in Jouweren of op internet de Facebookgroep Ik ben een Jouwster. Maar alle historische beelden van Jouweren en daar kwamen ook wel wat foto's van bands langs. En toen dacht ik van hé, ja, dat is ik wel leuk om die bandjes van toen nog eens een keer bij me te krijgen. Dus net maar één band, maar wat breder. Een van de acts van de jong binnen de Free Boys. Een goede titel voor een succesvolle band, zou je denken. Wist ik nu maar wie. Wie van de drie. Ja, hoe ben ik in de muziek te landen gekomen? Nou, ik denk eigenlijk meer om mijn oudste zuster, want die speelt accordeon op haar jongendier. En toen ben ik ongeveer met mijn jongen 10 ben ik begonnen. Ik moet meer drumstel en mijn broer die toen mijn gitaarles begon. En ja, dan ben ik wel te gaan. Nou, ik ben eerst, ik ben Jochen, toen ben ik zelf begonnen dus. En toen heb ik dat 3 jaar gedaan. Op een gegeven moment is mijn broer dus, Meine erbij kwam en David. Dus toen ben we alle amateurjongen nou struint en talentenjachten en dat was heel mooi. Nee, ja, ik weet het al innig. Ik dacht een keer naar het Veenwest best, stiekem. Wist je hier een jongetje? Ja. Dan gingen we naar de Schouwburg. Maar dan gingen we dat weer meetjes en dan gingen we stiekem heen met die gitaar. En toen bellen erop, ja, bellen we de man, dan bellen mijn zus erop, de oudste, want die dacht, ik moet hem maar even helpen. Hier de eerste prijs won en dan moest de jongen weer optreden. Maar ja, hij moest op zijn jury wijzen. Alle bekende artiesten. Ja. Nou, zei je dat begon. En toen had mijn zuster, die had die ophellen, hè? Ja, maar de bus. Aan het begin van de jaren 60 binnen de Free Boys begon. Met spelen op talentenjon. De leden van de band waren in de jaren 80 haast per ongeluk ontdekt. Ik heb een goede vriend, Fred van der Vught, en die was producer bij Freegram. En toen kreeg ik een verhaaltje met hem. Ik zei, ik wil nog wel eens een plaatje maken ter afscheid van alles. Ik zei, we houden nog op met de muziek. En, nou ja, hij zei, dat kan wel jongen, ik heb wel eens een periode noer. Je kan na een week wel in de studio komen. Maar er moest al even een koor meenemen, maar dat moet eigenlijk man wezen. Nou, de hele dag in de studio geweest, kleren, bij de nummers ben opnam. We krijgen allemaal even een bandje mee. Nou, we dachten, het is oudom. Wat schetst mijn verbazing. 3 weken later, of ken ik moet 4 weken wezen, zei die eens mij, je bent op een radio. Ik zei, wij op een radio? Ik zei, wat dat? Nou, op een radio. Geef me nog een glaasje rode wijn. Dat kan zo heerlijk zijn. Ik zei helemaal net. Ja, je bent een plaatmaker van de Big Bug Brothers. Ja, ik zei, dat is een plaat, dat is een bandje. Ik zei, die draait je net op de radio, komt nog een dag. Ah, hij zei, het eerlijk weer. Dus ik heb de stilke niet te bellen. Ik zei, hoe zit dit eigenlijk, jong? Ik zei, heeft u een bandje van u? Nee, hij zei, ik heb een plaat. Oh, ik zei, wie heeft die dan uit, jong? Nou, hij zei, Johnny Hoes. Ik zei, ik heb niks met Johnny Hoes te maken. Nee, hij zei, doe ik net, maar dat is van Freegram. En die had het erin gestuurd waarschijnlijk op een of andere manier. En een paar weken later wien ze nog op de landelijke televisie.
bij tros op volle toeren. Op de jouwe ben er al meer dan 400 man binnen en de zingende cowboys die op het podium. 60, 40 minuten ongeveer. Dan gaan we los. En dit is die die hem uitlagen, want de hele jouwe. Nee, want de hele jouwe die kennen we. Ja. Ja. Nou, hoe gaat het, Kees? Jawel, mooi. En ik jou gaan die hier het mond daar verkeerd. Ja, ik zei, dat kent zo bij jou, dat moet toch? Nee, ik word in de oren toonaarden, zeg maar. Dat volgt bij net. Die toon die bloot ging in het mondorgel, no? Ja. Nou, en dan bist er ook, no? Dan bist er. En dan hij mijn luidje en ik. Kees de Ree en Johan Oud van de zingende Cowboys dient hartstikke goed. Ze zijn al in de 80 en ben van de oudste generatie die het aanwezig is. Spot 66 met oren Eddie Dijkstra, jet dan bij de wat jongere generatie. Vind je hem dan concurrent van elkaar? Nou nee, eigenlijk net, want van de rest, de Brown Eyes en de Happy Brothers, die waren eigenlijk voor us. Dus die hadden een repertoire wat eigenlijk vanuit de 51 jaren kwam, begin 60. Dus dat wie natuurlijk Cliff Richard en dat wie Elvis natuurlijk en nou ja, neem maar op. Dus die zitten eigenlijk krek voor us. Wij ben ik even jonger. Vandaar dat wij dus dat opstapkemaatje konden naar, we hier wel wat Cliff Richard nummer natuurlijk, maar wij konden nu makkelijker in de Beatles zien en in de beat. Muziek zien, konden wij instappen. Geef me een groot applaus, mijn minnesma jongens, de Free Boys! Als de even kan, dan gaan we met z'n allen lekker naar het stamcafeetje op de hoek. Om door de zaken, ja, als het even kan, dan gaan we met z'n allen lekker naar het stamcafeetje. Pakken, een cafeetje op de hoek. Hey! Is het gezellig? Had je nooit gedacht van, ik wil volledig in de muziek? Nee. Net? Nee, omdat ik net te goed voor weer. Nee, dan moet je, dat is voor jongens die het heel goed binnen en die dit lesje aan kennen. En dan kan je er maar in de muziek is het bij maar weinigen, maar heel weinigen die er een knap steekje breed in hebben. Want ik zou het wel aan al die jongens die het vroeger heel goed hield verkennen. Nou, dat ben maar weinig die het nu nog spelen. Het jeukte wel weer even op het podium. En de Free Boys zouden wel mijn programmaatje in de bejaardenhuizen steen willen. Als er vraag naar is vanzelfs. Urban dance is in. En dat zijn we komen terug televisieprogramma's zoals So You Think You Can Dance. Dat hint het al neer, de jeugd wil de vlier op en kennelijk ook de kneepjes van het vak leren. En dan treffen ze het, want juist om die reden binnen Kreklien 2 doensen uit Rotterdam naar Friesland verhuizen. En door het kunstwerk dat jerde, toen hebben ze voort contracteerd voor Urban Friday op Goedvreed in Lewij in Drachten. Ik vind wel dat jullie er veel voor over hebben hoor, om naar zo'n dorp te gaan in Friesland. Dat is toch wel een sacrifice? Klopt. Veel mensen zeggen het ook wanneer ze horen wat ons plan was en dat we ineens in Friesland wonen. Hè? Sinds wanneer woon je in Friesland dan? Hè? Waar? Nou, het is niet slecht, maar het is heel rustig. En dat zijn we zelf niet gewend. Nee, voor zijn niet zo. Oh ja. Brandy Telg had een behoorlijke staat van dienst. Maar zijn groep de Groove Kings ziet er in Holland's Got Talent en heeft een hele protte prijzen, waaronder de World Battle in Berlin. Benediction Mensa won ook al een protte prijzen en hij ziet in het bootcamp van So You Think You Can Dance. Jay Visser is een breakdancer uit Ljouwert. Hij houdt ook les, maar hij is nou even bij zijn maten in Steenskeen.
We Run This. Is dat jullie business? Ja, klopt. Dat is een bedrijfje wat ik ben gestart in 2011. En dat is eigenlijk ontstaan uit de kleuren van mijn oude groep waar ik mee was begonnen, God Skills. En vanuit We Run This gaan we eigenlijk onze hele netwerk opbouwen met ook de stichting wat we daarnaast nog gaan doen. En de stichtingnaam dat is een hele leuke naam, Progress in Amateur Dance. En we hebben het afgekort in PIAD. Het is goed vreed. In de Lawaai in Drachten had kunstwerk een Urban Friday. Zo'n 150 jonge doensters uit de hele provincie komen hier in de kunde met alle soorten en maten van urban dance. Dikkie Knap van Wienjewaard rint al een skoft mee in de scene. Hij houdt een protteles op Squam, maar ook in de vezenis en in asielziekerscentra. Nou, wie ik in Stiers ga bij Benediction en Randy. Ja, mijn collega's. Hoe komt het erbij om die twee hierheen te hebben? Nou, die jongens ken ik al langer en we hebben gewoon een klik samen. En, we wouden gewoon een betrouwbare team bij elkaar hebben, een hechte team. Dat mensen ook kunnen bouwen en vertrouwen op ons, met lesgeven, workshops en optredens natuurlijk. Dat je gewoon een leuke team om je heen hebt, ja. Hun kracht is dat ze gewoon heel goed kunnen dansen en heel goed mensen mee kunnen krijgen. En ook overal voorin zijn. De Friese dansers nu zijn 100 keer meer gemotiveerd dan de Rotterdamse dansers. Ja, die vinden het helemaal geweldig. En het is allemaal nieuw voor hun. Dus ja, ik kan begrijpen dat ze er ook echt helemaal voor willen gaan. En in Rotterdam, dan heb je de echte fanatieke dansers. En dan heb je, laten we zo zeggen, die wat het al hebben en die denken ook van het is leuk, maar ga wel weer wat anders doen. Ga skateboarden of ga BMX'en of zo. Heeft je dat verrast? Ja, ik had niet verwacht dat het dat ze zo gemotiveerd waren. 1, 2, 3, 4, groot, klein. En dat merkt Benediction Eck bij zijn breakdance workshop voor beginners en gevorderden. Ik zie dat ik heel veel energie geef en ik krijg het ook vooral terug. Daar ben ik heel erg blij mee. En ik zie dat iedereen aan het genieten is. Het lijkt wel of het iets nieuws is hier uitgekomen. Het is een heel toegankelijke stijl. Zoals je het al zegt, het komt van de straat. Dus het is een stijl, het zijn stijlen die gewoon opgepakt worden. Dat zit gewoon in het lijf, is niet gestileerd, is gewoon wat er in het lijf zit. Het is heel makkelijk begaanbaar voor mensen die nog helemaal geen ervaring met dansen hebben. Maar ja, ik zou denken, Rotterdam, daar moet toch veel meer werk voor jullie zijn? Ja, Rotterdam is wel veel meer werk, dat klopt ook. Alleen wij hadden gewoon zoiets van, wij willen ergens naartoe waar helemaal niks is. En waar je eigenlijk iets gewoon vanuit de hand gewoon net eigenlijk op kan zetten bijna. Je kan het bijna neerspijkeren zo. Alles wat onze ideeën wat we willen. En heel veel dingen wat in Rotterdam zijn, dat kunnen we natuurlijk weer naar hier brengen. En we kunnen de Rotterdammers weer naar hier toe brengen. Dus we hebben al hele leuke plannen eigenlijk wat we in de toekomst willen doen. En we hebben heel veel leuke contacten ontmoet. Kunstwerk, Atelier Magieu, Kunst & Co, Omar Smits, daar werken we nu samen mee. En met deze partijen hebben we al leuke ideeën wat we eigenlijk op kunnen gaan zetten voor de komende jaren. Dus wij zijn sowieso nog een paar dikke jaren hier. Dus ik denk niet eens dat wij meer verhuizen. Als je aan mij vraagt wat is urban, dan is dat iets wat dicht bij je eigen hart ligt. Als ik urban dansers zie, dan zie ik mensen die met passie hun lijf inzetten om te laten zien wat ze willen in beweging. Als dat ene jost, dan is het wel bij het rondje freestyle dat Benediction zijn les mij afsluit. Hartstikke leuk. Toch besloeg mij bij deze dag de volgende vraag. Urban is ontstaan op straat. Hoort het niet eigenlijk ook gewoon op straat? Urban, of het op straat hoort? Ja. Nou, op zich, hoe kan ik het uitleggen? Voor mij is... als ik... Kijk, je kan buiten dansen of je kan binnen dansen. Zo zie ik het, simpel gezegd. Maar waar dans jij het liefst? Waar ik het liefst dans? Wauw, dat is een goeie. Ik dans het liefst eigenlijk waar het sfeer heel erg goed is.
En dat kind dus wezen in een renommeerde cultuurtempel of gewoon op straten in Stiensgeer. We Run This is de klaar voor. De officiële kick-off is op 27 april. Weet je nog dat je 18 jongetje hier wien en de vrouw en de takken toch helemaal iepenlaai? Nou, die twee jongeren die het weer aan het werk zeggen, die zitten er middenin, die zijn een jongetje hier en die weten daar alles van. Die staan op het punt om u te vleien. Maar voordat ze dat doen, spelen ze nog in het stik de 8e dag van de week. En dat gaat daarover. Hoe je jezelf losmaakt van je jeugd en je omjouwing en stappen nemen in het onbekende. Laten we de hemel betoveren. Ja, maar dat ik u niet eerder heb ontmoet. Hoezo? Had ik dat vanochtend gevraagd? En nu? Nu? Nu maakt dat niet meer uit. Dat ligt eraan voor wie. Vindt u ook niet dat wij een buitengewoon onnozel gesprek voeren? De meeste mensen praten op die manier met elkaar. En de rest? Geen idee. Waarschijnlijk nog dommer. Len en Noeria binnen beide jongetje en staan al haar hele jeugd te jaren op het toneel. Een oud verlitten pand in de binnenstad is het decor voor het stuk waar ze nou haar tijd bij de theaterschool afsluiten. Het stuk is baseren op het boek De 8e dag van de week, dat in de jaren 60 schreeuwen was door de vernieuwde Poolse schreeuwer Marek Lasko. Het is een verhaal over de 19-jarige Agnieszka die hunkert naar ruimte voor haarzelf, maar daarin behinderen wordt door de mensen om haar heen. Een hartstochtelijk stuk vol dromen over een nieuwe toekomst met nieuwe mensen. Ja, wij hadden thuis een eekhoorn. Hey Noeria, dit stuk, komt dat dichtbij? Nee, eigenlijk niet. Nee, want op een manier natuurlijk wel. Want Agnieszka, mijn personage, die is natuurlijk 19. En ik ben ook 19, dus dat komt overeen. En het gaat over de relatie tussen haar en haar broer en haar vader en haar geliefde. En dat herken ik natuurlijk ook wel, want ik heb ook een relatie met mijn vader en mijn broer en mijn geliefde. En dan heb je natuurlijk ook dat je heel veel van ze houdt, maar dat het ook afbotst. Alleen, dit speelt zich natuurlijk af in het Warschau van 1956, dus in het communisme. En ja, dat ken ik natuurlijk niet. Ik ken natuurlijk niet dat ik in een onderdrukte maatschappij leef en dat mijn vader, mijn broer en mijn geliefde de oorlog mee hebben gemaakt of in een gevangenis hebben gezeten. Dus dat heb ik niet, dat komt niet overeen, maar haar dromen en haar levenskracht eigenlijk, daar herken ik me wel in. Oké. Ja. Ik ben in Friesland opgegroeid en in Hudde-Geriep. En ik heb besloten om regisseur te willen worden op een gegeven moment. Ik ben eerst naar Groningen gegaan, daarna naar Amsterdam. En ik heb me natuurlijk ook wel los moeten maken, zoals ieder mens dat op zijn eigen manier doet. Dus eigenlijk of je nou blijft op de plek waar je vandaan komt of weggaat. Ik denk dat je altijd jezelf los moet maken van dat wat je hebt geleerd. Op een bepaalde manier je weer moet gaan verhouden als een volwassen mens tot de wereld. En dat is ook wat Agnieszka doet. Ja, dat herken ik op zich best wel heel erg. Want ik heb ook dat ik heel graag nu weg wil uit Leeuwarden. Ik ga volgend jaar ook studeren, dus dan ga ik ook weg uit Leeuwarden. En het is niet dat ik... Zij heeft het wel extremer dan ik heb. Ik heb meer gewoon dat ik zin heb om Leeuwarden uit te gaan en op mezelf te gaan wonen en aan een studie te beginnen. En dat is meer... En zij heeft het natuurlijk in het extreme nog meer. Wanneer zien we elkaar weer? Nooit. Ik zal je blijven denken. Dat is voldoende. Len en Noeria acteren net al in de jaren, maar heeft ook een hele hechte vriendschap. Haar leven staat helemaal in het teken van acteren en beide hopen ze takend hier om de toneelacademie te studeren. Wat betekent dat haar vriendschap in het acteren?
Ja, we hebben natuurlijk zoveel samen gespeeld, dus we kennen elkaar heel goed. En je merkt dan ook dat je echt goed op elkaar in bent gespeeld. Dus eigenlijk als ik een blik zie van Nouria of als ik iets doe, dan weet ik precies hoe zij kan reageren of juist niet. Of we verrassen elkaar, maar daar kunnen we altijd wel goed mee spelen. Ik durf wel alles te doen omdat het een soort veilige omgeving is. Omdat ik weet dat Len er niet om zal lachen, dat Len het niet erg vindt als ik hem een klap verkoop. Zolang het niet heel extreem is, weet je wel. En dat levert sowieso heel veel op. Dat je gewoon heel vrij bent en alles kan aangeven. En dan heeft Tatjana ook de keuze van dat gaan we gebruiken, dat gaan we niet gebruiken. Hier kan het wel wat minder, daar kan het juist wat groter. Dus dat levert het sowieso al op. Ja. We hebben nu 5 jaar bij elkaar op de jeugdtheaterschool gezeten. En we doen ook samen die vooropleiding in Amsterdam. Dus we gingen ook vaak met de trein met z'n tweeën. Dus we zitten eigenlijk een beetje met z'n tweeën in hetzelfde schuitje. Dus we gaan wel heel veel met elkaar om en we spreken elkaar heel veel daarover. En eigenlijk zitten we wel allebei de neus dezelfde kant op inderdaad. Want we willen allebei graag naar de toneelschool en we willen eigenlijk allebei hiermee verder. Dus daarom is het ook zo leuk dat dit project komt, omdat we dat dan met z'n tweeën doen. Nou, als je dat nu zo zegt, dan denk ik wel van, oh ja, dit is misschien wel de laatste keer dat ik zo intensief met Len ga werken. Maar ik had er zelf nog niet heel erg over nagedacht, omdat je ook gewoon heel erg allebei bezig bent met dit stuk maken en dan ook nog de audities er tussendoor. Dus ik had er nog niet zo over nagedacht, maar als je dat zo zegt, dan denk ik wel, ja, dit is misschien wel inderdaad de laatste keer, ja. Love me, love me, love me, say you do. Let me fly away with you, for my love is like the wind. De kans is groot dat de wegen van Len en Nouria komen hier skiën zullen. Want Nouria is talenten op de Toneelacademie van Arnhem en Len maakt een grote kans op een plak in Maastricht. Dus, willen je ze nog eens te jaren zien, dan is dit misschien wel de laatste kans. De 8e dag van de week gaat sneeuwen in première. Dit is de Karoute Nijweek, daar zullen we in Oostrien het verhaal van Traaien verzetsvrouwen. Kunstenares Karel Kroon nodig u uit voor een van haar theaterdiners. En we zullen op zitten bij Euve Lindeboom. Zij exposeert nijwerk bij Galerie Roos van Tudor in Lihout. Van nou bedankt voor het zien en Nijweek.